Welkom terug bij de Wild & Poor Reaction Channel. Alle kijkers. So elke maandag, afhangende hoe die comments lijken, gaan ik een reaction doen op wat die comments van mij zeggen. So bijvoorbeeld, als ik Cream zijn naam 4 keer in die comments zien en ik zie Culture Gang zijn naam 5 keer in die comments, dan ga ik dit de Culture Monday noemen. Maar dit is de eerste episode van die Monday series wat ik wil toch beginnen en ik heb besluit ik ga met K-Rhyme beginnen, want even die song waarop ik reacted van die wat die en K-Rhyme, dus ik like ja, ik moet hulle twee meer gaan uitcheck. Maar ik wil eerst kijken hoe dat gaat, you know. So dit is de eerste episode van die Monday reactions. So shout out Mr. K-Rhyme. Zij is eerste op die ding, zij is op die eerste episode, mijn bro, van die Monday. Ik weet niet wat ik het moet noemen, maar zeg voor mij in de comments wat ik het kan noemen. En dan ook, voor ik play druk, wil ik ook, jullie moeten voor mij zeggen hoe ik elke video zijn intro moet doen. Zeg voor mij in de comments, schrijf je intro voor mij in de comments, dan zeg je voor mij, kijk, Walden, kan jij dit zeggen? Dan schreef ik je een shout-out voor die intro. De eerste song wat ik gekregen heb van K-Rhyme is, ik denk is het een album die wat hij gedropt heeft, maar Mr. K-Rhyme, mijn bro, zeg voor mij in die comments, ik denk die zijn album of misschien een mixtape, maar die ding zijn naam is Bombforce, Scarl, Metty, Criminals. Woe! De eerste song waar ik op ga reacten, song zijn naam is Wat. Dus Sharon, als het correct is, featuring K-Rhyme of basis doen jullie song samen. So, let's do this. Oh! Asia. Sevitan. Oh, nog een jongen. Scarl met de criminals. Oh. Sharon en K-Rhyme. Sharon, sorry. Bro. Zeker. Sorry, haar naam is Sharon. Hey. As. Wie waren jij nou nog als een man zijn vrouw los? Als man niet nog onderkost, ja, zal er zongen moest kal om je op te moest skald. Roof in kak, onbeschoft, kijk die bradel. Los haar, daar wat ze moest al ik ook op bas. Ik zijn vrouw en ik doe het, ik zeg even vrouw mensen. Als me samen staan, dus kan ik God mijn vrienden. Als me samen staan, dus kan ik God mijn vrienden. Ik spieg op de beat, in de beat rassieke. Elke dag koud. Ik is koude als een vriezer. Ik is wissers, plastic en ik pluk mijn victim met de tweezer. Mensen zeggen ik hou mij warm, niet net op mijn kiezer. Dan drank ik vodka voor de tas. Ik dokter mijn was, dan kijk ik binnen in de huis. Ik maar de halle, dit is het af, ik het aan mijn pas. Ik doe niet autopsie, ik was sexy of floppy. Als je autopsie komt, maak ik die dokters dronk. Hij moet leven, hij verstaan niet zo voor een tong. Ik snij je op, want hij is gefopt. Zie je, deze kom ik zeggen, bro. Deze kom wou ik deelde mezelf zeggen, ik moet op K-Rhyme zo goed gaan react. Wat zei die man niet zo? Taf ik het aan mijn pas. Ik doe niet autopsie, ik was sexy of floppy. Als je autopsie komt, maak ik die dokters dronk. Hij moet leven, hij verstaan niet zo voor een tong. Als die autopsie komt, maak ik die dokter dronk. Hij moet blij lee, want hij verstaat niet die foreign tong. Denk dat is wat hij zei. Als je autopsie komt, maak ik die dokters dronk. Hij moet leven, hij verstaan niet zo voor een tong. Ik snij je op, want zij is geval met klompjes stroon. In het bewijs, ik maak het geroep, zit de donker long. Zie je, ik snij je op, want het is vol stroom, het is vol nonsens hier binnen, het is vol negative energy, man. Hij zei nog iets hier zo. Zo voor een tong, ik snij je op, want zij is geval met klompjes stroon. In het bewijs, ik maak het geroep, zit de donker long. Bewijs, ik maak het. Weet jullie wat, ik mis die, man, bro. Redig. Die van niggas en bitches en gangs en bla bla. Nee, bro, man. Maar dit is maar zeker hoe die Afrikaanse rap game begint change in die zin van, het is baie jong ladies wat die goed begint doen en ik denk hulle word nog steeds geïnfluenced deur die Amerikaanse artists, maar dis fine. Dis fine. Myne was gaan aan. In een foosje kom, strijd het die doop, mijn jong tapis gebruikt is mijn lerk, zij moet maar met koosje kom. Kattenhoele, varkerag, ik sloot de hond, denk is je hotdog op balans min. Kattenhoele, varkerag, ik sloot om. Karag, ik sloot de hond, denk is je hotdog op balans min hoos en mond. Criminal bom.
Sien jy waarvan ek praat? Sien julle waarvan ek praat? Katte hoe hulle varkerig, ek sloot de hond. Dink jy is die hotdog op 'n land. Oh, katte hulle varkerig, ek sloot 'n hond. Ek sloot 'n hond. Wag, hy sê nog iets. Dink jy is die hotdog op 'n land met bos en mond. Dink jy is die hotdog op 'n landjie met wors? Dink ek? Wag. Die hotdog op 'n land met bos en mond. Op 'n landjie met wors something, maar sorry. Ek mag miskien van die goed mis, maar is fyn. Is heeltemal fyn. Sy moet maar met kosen kom. Katte hoe hulle varkerig, ek sloot de hond. Dink jy is die hotdog op 'n land met bos en mond. Criminal bom, foosie, ons foosie bom. Loop die straat vroeg of laat, is geskoon de grond. Misdade vir jare die look kan kom. Ons is klaar vasgevang, die ghetto is ons se tronk. Hulle vra van my, ek wie is. Ons is klaar vasgevang, die ghetto is ons se tronk. Shout out K-Rhyme, bro. Bos is hom, hoor nuwe content in hulle boze songs. Hoekom ek se psycho, ek is ongezond. Jou ma slaap, jou suster word op je loon gekom. Haha, en ek is oppas en aanpak. Al op haar body soos 'n waslap en wat jou bank gaat. Hoe van die gaat lang vat, ek vra vir jou 'n vraag. En sy lig jou skou is net as mankwad. Ja, wat die champion, ek lig die bel op. Sy moet nog die bel op van jou stel op. Criminal ek step en bro ek rest die yellow. En sy gaat agterbly net soos melk binne die yellow. As one pas die manskap jou aan. Jay. Jare K-Rams, jy gaan agterbly soos melk binne Kellogg's. Vat de hartspot as die gat vat sal jou gat slap. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. As one pas die manskap jou aanvat. De hartspot as die gat vat sal jou gat slap. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. As one pas die manskap jou aanvat. De hartspot as die gat vat sal jou gat slap. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. As one pas die manskap jou aanvat. De hartspot as die gat vat sal jou gat slap. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. Ons sit jou uit in 'n jap trap en wat. As ja, Yo. ze wita. Nog een ene. Skarm met die criminals. Daarom met die criminals. Saren en K-Rhyme. So shout out Sharon en K-Rhymes, my bro. Badone de song die. Yo, ek vloek hier reg op die channel. Wie op hy sit bro. Check het uit. As Jare. Sorry. Ek sommer listen react al aan. Ek speel maar nee. Duime maar se kinders.